Marjan Hurkmans is een alleenstaande moeder. Ze heeft 5 zoons, waarvan er 3 inmiddels een baan hebben. Ze heeft een bijstandsuitkering en moet elke maand weer de eindjes aan elkaar knopen. Van mijn inkomsten die ik momenteel heb uit de uitkering, moet ik mijn vaste lasten van betalen. Waardoor ik het nog niet eens red, want dan kom ik al tekort. Maar juist doordat haar 3 zoons een baan hebben, komt haar bijstandsuitkering binnenkort te vervallen. Bij het kijken of iemand in aanmerking komt voor een uitkering, telt vanaf juli namelijk het hele gezinsinkomen mee. Wat doet dat je als moeder? Ja, dat doet heel erg pijn. Want je probeert toch een toekomst voor je kinderen op te bouwen. En je leert ze toch eigenlijk er hard voor te werken. En dat je elkaar door dik en dun steunt. En dan moet je ook nog eens gaan zeggen, ja jongen, sorry, maar al het geld moet naar mij toe. Ja, dan is het einde zoek eigenlijk in mijn ogen. Dan bedoel, wat moet er dan nog van de jongeren terechtkomen op die manier? En zoals Marjan zijn er meer bijstandsgezinnen die zich ernstig zorgen maken over deze bezuinigingsmaatregel. We hebben al aardig wat telefoontjes binnengekregen van vooral moeders die kinderen hebben van boven de 18 en die straks dus een uitkering helemaal verliezen of gedeeltelijk verliezen. Deze nieuwe gezinstoetsing is een maatregel van het kabinet. Gemeenten hebben hierover volgens de Rotterdamse wethouder Florijn weinig te zeggen gehad. Wij zijn heel hard en duidelijk geweest, ook richting het kabinet, ook richting alle Kamerleden. Voortdurend zijn we er namelijk al ongeveer 7 maanden mee bezig. Telkens weer zie je toch dat er geen oor naar is. Toch kan volgens de dienst Sociale Zaken en Werkgelegenheid de gemeente wel degelijk iets betekenen voor de schrijnende gevallen. Rotterdam heeft de mogelijkheid om het te repareren. De andere grote steden gaan 10% tot 15% uit de bijzondere bijstand verschaffen. En Rotterdam weigert dat. Eigenlijk kijk je niet meer naar een individu, maar kijk je naar een hele situatie. En dan is de wet heel helder. Daar mogen wij niet zomaar op compenseren. Dat mag ook gewoon wettelijk niet. Moet je straks gaan zeggen, jongens, het is misschien beter als je op jezelf gaat? Ja, ik ben haast wel bang voor dat het zover moet komen. En dat vind ik heel triest.